Goedemiddag, schrik net. Nou, wat is dit? Wij binnen van het televisieprogramma Heer. En wij kloppen wel eens bij mensen om de vraag: wat hing er bij jou boven de bank? Dan kijk je in de bank. Nee. Nee. Maar wat mij opvoelt, dat is de bijzondere auto die bij jou verhoest dat zit. is mijn hobby. Dat klopt. Mooi we jou er wel even wat hoe vregen? Ja, zeker. Vreeg je maar. Je zei het is mijn hobby. Wat doe je er precies mee? Nou, rieden, want ik ben auto's voor bedoeld. Ja. Hij is een jongetje 69. En het is een besteleend. Want dat zijn niet meer zijn ikwol in Nederland. En ja, deze kan gewoon maar in het verkeer. En je zei niet zo aan het begin, er hing niks bij mij boven de bank, want ik had geen bank. Nee, ik heb geen bank, nee. Dus ja, dan kan ik niks in letten wat boven de bank hangt. Nou ja, de vraag is gewoon, waar je inderdaad mooi even binnen, mooi even gluren en nog even hoe de dag praten. Vind je het goed? Vind ik prima. Oké. Zit je hier in de vakkamer of? Ik zit hier altijd in het vak, maar ik ben heel lelijk dus. Oké. Nou ja, Oos, kom in je eigen hoes. Ja, nou, dank je. Nou ja, dus dit besteleentje nog. Mijn broer heeft vroeger autobussen gebouwd. Die bouwde die zelf. En er staan nog 2 vrachtwagens, die had ik ooit gebouwd. Aha. Helemaal zelf, Sagrut IN24. En die oude Shell auto die is van mijn huid. En we wien je met wandelen. Sliepen. Middagdutje. Ja, die had er ik bij toch? Oké. Ik hield vrij, dus dan kan je een middagdutje doen. Hè? Wat doe je gewoon wel voor het werk? Ik werk op de bus in Zwolle, de stadsbus. En alles wat er omheen zit, zeg maar, om de stad Zwolle. Dus ja, dat doe ik. Als buschauffeur maatje ik van alles mooi of net? Nou, valt reuze taai, hè. Ja? Ja, elke keer keurig rondjes, zat op briefjes stiet. Dat is wat die vregen we, dus doen we dat. En we zaten vol maar met ja. Maar ik sta natuurlijk ook gekke dingen, maar ja, ik loop al zo lang. Dus ja, het is heel gek bijzonder eigenlijk. Nee, oké. Nee. En ik zie hier wel een collectie van wat bussen en autootjes wat. Nou ja, ik ben vooral van de lelijke eentjes, kwestie op zien. Maar dat is mijn broer zijn hobby, die is overleden. En die bouwde zelf modelbussen, de Sagrut. En die staan nu alweer in het museum in Hoogezand. 124 stuks. En is jouw broer is die al lang verstonden? Ja, trekt je in al. Ja, die heeft kanker. Dus ja, dan kent het geen, hè? Die is 50 geworden. Ja. Ja, dat is net al wat. Nee, dat is zeker net hoor. Nee. Maar ja, goed, hij is net in hoor. Dat wist tot ervoor net. Dat weten wij ook net. Nee. Nou? Nee. Maar dan dank ik wel dat we er even zien komen mochten. Ja, nee, prima. Ja. Raar hier.